Oriëntatie. Besef van plak, tijd en handeling. Eén, twee, drie. Elk verhaal wordt vormen en krijgt zijn plak in het onthoud van mensen. Het is warm en het roept naar gas dat mij denkt aan de simmer. Het plak des te op een vooruitkomst is vanzelfsprekend. Allinnig die zelden dit er al binnen weten waar dat het is. Plakken, namen, onthoud, maar u zelfs in het centrum. Het centrum is ommers daar des best. En vanuit dat punt oriënteren wij ons.